Lieve mensen, van harte welkom hier in Theater De Poorterij, waar wij al weken, of inmiddels anderhalve week, zijn wij hier ongelooflijk gastvrij ontvangen. Julia. Ja. Ah, er zit iets, op je lip. Nee, kom eens. Nee, dichterbij. Ja. Smeert! Zou ik een beetje iets kunnen vertellen over uw rol in deze voorstelling? Nou, Julia van Dijk is de moeder in het stuk. En zij heeft, ja, ik wil niet alles verraden, maar het gaat niet zo goed met de bakkerij. En dat is pittig voor Julia. En haar zoon wil er juist mee verder. En op de kerstavond, waarin eigenlijk een aantal dingen moeten gebeuren, waarin er koppen met spijkers, moeten worden geslagen. Nou, ken onze spreuken en gezegden. Is er een sneeuwstorm en is iedereen gedwongen om binnen te blijven. En dan moet de familie eigenlijk weer tot elkaar komen. En, ja, drama. Drama, maar eigenlijk verpakt in een ongelooflijk grappig, kluchtig, foute romantische kerstsfeer. Niemand zegt ook nee bij kerst. Ja, ik wil. Zeg me ja, ik wil. De liefde geeft ons warmte, al is het buiten kil. Geef subtiel het seintje, een knipoog of een lach. Maar laat me hier niet knielen, tot aan onze huwelijksdag. Ja, ik wil, zeg me ja, ik wil. Ik weet, jij voelt hetzelfde, ook al wil je nog zo stil. Geef me nu een antwoord, heel zacht of met een gil. Maar laat me hier niet hangen en zeg me ja, ik wil. Ja, ik wil. We staan nu natuurlijk in jouw domein. Kan je verder nog iets vertellen over je rol? Oeh, mijn rol. Nou, Michael is de zoon van een bakker. En van zijn moeder natuurlijk. En hij heeft een zus. Kate wordt gespeeld door Stijn. En hij komt er toch wel achter dat eigenlijk bakken wel echt een passie van hem is. En dat hij er alles voor zou doen om deze bakkerij eigenlijk van hem te laten worden. Daar wordt hij toch wel gelukkig van. Kan je iets vertellen over je rol? Ja, ik speel Kate. Kate is actrice. En zij speelt voornamelijk in kerstfilms in Hollywood. Maar haar vader is overleden. Dus zij moet terug naar Nederland. En wat daar gebeurt? Dan moeten jullie komen kijken. Zeker, maar goed. Bedenk de kerstfilm. Er gebeurt clichés. Vast iets met romantiek dingen. Geef me nu een antwoord. Heel zacht op met een geel. Ik laat je heus niet hangen. Het is een tijdje geleden dat je in een musical hebt gespeeld. Hoe voelt het om terug op de planken te staan? Oh jongens, ik vind het rete spannend. Ja, ik vind het onwijs spannend. Love of Loser was mijn laatste musicalproductie. Toen was ik wel geteld 21 jaar. Ik ben nu 34, dus je kan zelf rekenen hoe lang het geleden is. Ja. Heeft u een beetje zin in kerst? Het is natuurlijk oktober, duurt nog even. Maar ja, het duurt nog even. Maar ik heb wel zin in kerst. Ik vind kerst altijd wel de atmosfeer van kerst is heel fijn. Het is dat huiselijke, dat kunnen ze dat toch een beetje feestelijke ook. Maar ook toch ook met dankbaarheid en familie te maken en vrienden. En dus ja. Okay, en hou je zelf van bakken? Nee, niet echt. Nee, ik ben wel heel. Nee, ik heb dat vroeger wel eens gedaan. Ik heb de laatste keer, ik denk echt 3 maanden geleden een keer cupcakes gemaakt. Dat vond ik heel lekker. Het hele huis rook lekker. Maar ik ben niet echt een keukenprins. Nou, gelukkig in de voorstelling wel. In de voorstelling wel, ja. Dat is heel goed. Ja. En als ik jou mag volgen, dan maak mij dat compleet. Ik hoop zo dat mijn moeder, dat ook weet. Wat is jouw favoriete kerstfilm? Ik heb geen favoriete kerstfilm. Niet? Nee. Echt niet? Nee, heb ik echt niet. Ik kijk niet per se veel kerstfilms. Ik vind vooral die oude kerstfilms gewoon heel leuk. Gewoon de classics. Ja, de classics vind ik wel erg leuk. Maar ik ben niet zo kerstfilmachtig, nee. Hey, wat is je favoriete kerstfilm?
Ja, heel cliché, maar misschien is dat toch ook wel... Ja, Home Alone vind ik gewoon nog steeds funny as hell. En The Holiday vind ik gewoon prachtig. Vaker, ja. Ja, een beetje ja. Die combinatie. Ja, wat is je favoriete romcom? Kerstromcom? Ja, sorry, maar ik hou echt van The Holiday. Ja? Ja, het is niet echt... Ja, het is wel een romcom, maar... En de serie Jam to Jul. Kerstserie. Ja, ken ik niet, maar ik zou het opzoeken. En Harry Potter vind ik ook echt heel kerstig. Lord of the Rings vind ik ook kerstig. Het allerbelangrijkste, waarom moeten de mensen komen kijken? Nou, weet je, wat het leuke is, er is eigenlijk nog nooit een foute kerstfilm op het toneel gebracht. Als musical. Het is volledig nieuw geschreven. Met nieuwe muziek. Fantastische muziek, by the way. Hele leuke teksten. En dus het is eigenlijk een beetje vernieuwend ook. En als je van kerst houdt en als je echt een leuk uitje wil hebben, wat ook een beetje in de kerstsfeer blijft, maar ook met een goed gevoel en ook een beetje wil ja, een lekker gevoel naar buiten, met een lach naar buiten wil gaan, ja, dan moet je naar ons komen kijken. Nou, jullie horen het. Dankjewel. Ja, hallo. Kerst op kerst. Planken. Kom kijken. Het wordt gewoon fantastisch. Nee, het wordt echt de kerstfilm die je normaal gewoon uit je luie stoel bekijkt. Nu op het podium, ja, dat wil toneel. Toneel. Dat wil je gewoon zien. Nou, waarom de mensen moeten komen kijken? Omdat het niet alleen maar een familievoorstelling is, maar ook gewoon, je kan er gezellig met je vrienden komen. En omdat het echt een heel goed, gezellig en grappig script is. En ja, met de lach en de traan vind ik zo cliché, maar dat is het wel een beetje. Het is gewoon echt funny as hell. Ja, het is echt waar. Als je echt een leuke avond wil hebben, 90 minuten lang, en je wil echt gieren, dan zou ik echt komen. Oké, okay, komen kijken dus. En ook omdat Pia er natuurlijk in zit. We love Pia. Dankjewel.